Deze uitzending wordt u aangeboden door ICV TV in samenwerking met Management Team Noord, accountants en adviseurs. Na de presentatie van ASV1 vanavond bij de Centurie Autogroep en ik sta vandaag met de sponsor van de week. En dat is Niels Slaapkomfort. Niels, zoals ik me heb laten vertellen, ben je inmiddels al 14 jaar verbonden aan ASV. Heel actief bij allerlei teams waarin je sponsoring doet, ook het zaalvoetbal. Kun jij eens jouw gevoel omschrijven van ACV? Wat heb jij met ACV? Nou, ik ben sinds, ik denk een jaar of vijf ook, dat ik was voetballer geworden bij ACV. Dat is eigenlijk met de paplepel erin gegooid. De hele familie van der Veen die waren altijd actief bij ACV. Dus ja, dat is gewoon nooit meer weggegaan. Is nooit meer weggegaan. En dan ook in de sponsoring van het eerste. Hè? Heel fanatiek aanwezig als sterrensponsor, als ik goed geïnformeerd ben. Maar volgens mij ga je ook nog wel eens naar de uitwedstrijden, klopt dat? Ik probeer altijd het werk te combineren met een bezoekje aan ACV. Dus wanneer ik iets af te leveren heb in het land, kan Wezep zijn, kan Drachten zijn, noem maar op, dan ben ik van de partij. Niet alleen sponsor dus, maar ook supporter van ACV. Absoluut, absoluut. Ja. Hey, je hebt vanavond de presentatie meegemaakt. Vond je het leuk om erbij aanwezig te zijn vanavond? Ja, ik heb in die 40 jaar heel wat presentaties meegemaakt. Ik vond dit heel erg leuk. Vooral die mooie cabrio's waar die mannen allemaal mee gebracht werden. Nee, keurig. Ja. Nou, en dan jouw bedrijf aan de Rode Straat. Ik zei het net al, je bent sponsor van de week. De Citadel komt achter jou, of hoe heet dat? De Citadel heet het toch? Ja, Citadel. Nou, ik zeg het misschien verkeerd, maar dat maakt er niet zoveel uit. Maar onlangs een hele nieuwe gevel gecreëerd aan de Rode Straat. En volgens mij zit je daar nog steeds prima op je plek. Absoluut. Wij zitten daar inmiddels 12 jaar. Alles op het gebied van slaapcomfort bij ons te vinden. Kwaliteit voor een betaalbare prijs. Ja. En altijd iets extra voor een ACV-lid. En ook heel actief op internet met online verkopen, dacht ik, hè? Dat klopt. 3 jaar geleden, net voordat de crisis begon, ben ik in het internet gestapt. Ja. En inmiddels zitten wij met onze websites door heel Nederland, België, noem maar op. Nou, ik vond het fijn even met jou gesproken te hebben. En ik hoop dat jij, als een van de sterrensponsoren van ACV, samen met de eerste selectie met elkaar, dat we ervoor zorgen dat we er een mooi jaar van maken. Dankjewel, Niels. Lijkt me een goed plan. Okay. Bedankt, hè.